toen ik langs het tuinpad van mijn vader de wagenbomen nog zag staan. Ik word een kind, wie kon zich weten dat dat vergoed voorbij zou gaan. Dames en heren, hartelijk welkom bij weer een nieuwe aflevering van Os Dorp. Wij zijn vandaag te gast bij Videoclub Oostelijke Mijnstreek. Zometeen ga ik in gesprek met Urbain Appeltans, de voorzitter van Video Oom. We zijn ook in gesprek gegaan met een aantal leden van de videoclub. We zijn aanwezig geweest bij een clubavond en we zijn aanwezig geweest bij de set van een van hun filmopnames. Maar eerst wil ik u kort iets gaan vertellen over het ontstaan van filmproducties. Ik zit hier nou achter mijn eigen montageunit, waar ik alle reportages voor ZoNews in elkaar zet. Hier spreek ik de voice-over berichten in. Maar in de 1900er jaren, hoe de filmproducties pas startten, is dat heel anders begonnen. Kijk samen met mij mee naar een korte reportage over het ontstaan van filmproducties. We schrijven 1889. De opkomst van fotografie, de uitvinding van projectie en de introductie van Celluloidrollen dragen allemaal bij aan de ontwikkeling van de eerste film. Een van die eerste films is Roundhay Garden Scene uit 1888. Het is de oudste film die bewaard is gebleven en de film duurt nog geen 2 seconden en bestaat uit maar liefst 20 frames. De eerste kijkmachine, genaamd de kinetoscoop, was in 1883 te zien op de wereldtentoonstelling in Chicago. De jaren daarna werden de individuele kijkmachines erg populair in circussen en op kermissen. Een van de eerste films in de kinetoscoop was Le Voyage dans la Lune, de reis naar de maan uit 1902. Het is waarschijnlijk de eerste science fiction film van die tijd met special effects. De eerste films waren zonder geluid en niet langer dan 15 minuten, omdat de filmspoelen destijds niet langer waren. Deze eerste kijkmachines bleven niet erg lang succesvol en werden al snel ingehaald door normale projectoren in filmtheaters, waarvan de eerste geopend werd in 1900 in de Verenigde Staten. De eerste avondvullende film was The Story of the Kelly Gang uit 1906, een waargebeurd verhaal over de beruchte bushranger Ned Kelly. In 1920 verscheen de eerste film met geluid, waarna de populariteit toenam. Sneeuwwitje en de 7 dwergen was de eerste animatiefilm. Rond 1950 was de techniek om kleurfilms te maken goed doorontwikkeld en kwamen er alsmaar meer kleurfilms op de markt. De filmindustrie werd groter en groter en filmacteur en actrice zijn werd een echt vak. Op 2 oktober 1951 bracht de toenmalige NTS de eerste Nederlandse tv-uitzending. De jaren die volgden bracht film in de huiskamer. Ruim 30 jaar later, in 1984, werd de eerste camcorder geïntroduceerd. Dit was het begin van homemade filmproducties en het ontstaan van clubs en verenigingen met gelijkgestemden in de videoproductie. Anno 2019 is het medium film niet meer weg te denken in ons bestaan. En met de opkomst van de smartphone zijn we eigenlijk allemaal een kleine filmproducent geworden. Zoals aangegeven zijn we te gast bij Video Oom Heerlen. Laat ik u voorstellen aan Urbain Appeltans, de voorzitter van Video Oom. Wat zijn precies de activiteiten van jullie organisatie, van jullie club? Ja, grotendeels is het natuurlijk dat we mensen proberen samen te brengen die als hobby hebben filmpjes maken. Dat kan een familiefilmpje zijn, dat kan reisfilm zijn, documentaire, mensen met speelfilm, dus heel gevarieerd in de club. En de bedoeling van de club is een beetje om die mensen samen te brengen, dat die ook eens een podium krijgen, een scherm hebben waar ze een filmpje kunnen laten zien. Wel, belangrijk is dat we hen leren in het begin van een filmpje van de inleiding van wie is wie. We noemen dat de 5 W's, noemen we dat, de wie, waar, wanneer en waarom enzovoort. Dus dit leren wij hen als dusdanig om in het begin de juiste informatie te geven, zodoende dat de kijker dat verhaal goed kan volgen. We hebben altijd de tweede en de 4e maandag van de maand hebben we clubavond, ja, van 7:30 tot 10:30. En daar is dan heel belangrijk dat wij hun eigen filmpjes, en dat is altijd de eerste vergadering van de maand, hebben de leden hun eigen filmpjes draaien. Oké. Dus, wat ze thuis gemaakt hebben dan? Wat ze thuis gemaakt hebben. Hè? Ja. Dus
of in clubverband gemaakt hebben. Want op dit ogenblik zijn wij bijvoorbeeld we noemen dat een breifilm. Oké. Dus iemand krijgt 3 minuten om een filmpje te maken van 3 minuten. En die geeft dat filmpje dan aan de volgende. Oké. En dan moet je dan verder mee gaan. Die moet dan verder mee gaan. En zo zitten we nu aan het derde groepje die daaraan bezig is. En dan krijg je natuurlijk verrassende... Maar er zit dus geen script aan vast of niks. Dan wordt gewoon de volgende groep mag weer zelf improviseren hoe dat verder gaat. Ja. U bent zelf ook filmmaker. U heeft een film gemaakt met Job Griffijn hier. Klopt. En zijn opa hier. Ja. Kunt u ons daar eens iets over vertellen, hoe dat proces gegaan is? Hij moest een stage doen en hij kwam naar mij toe. Hij zegt, ik zou graag een film willen maken. Ik kom met een verhaal en ja, zo zijn we aan de slag gegaan. We hebben dan een aantal maanden samen rond de tafel gezeten en dat verhaal wat gaan sleutelen. En dan kwam het, een film maak je niet alleen. Hè? Dus je hebt dan een groep mensen nodig voor geluid, voor belichting, voor de catering en noem maar op. En dat heeft hij allemaal voor elkaar gekregen. Ja. Dames en heren, we gaan u heel even meenemen naar die film. Het is alleen maar lastig. We gaan even kijken naar een kort fragment. Je ziet toch dat ik ga moeilijk met de boodschap. We gaan even deze kant op. Nee, we gaan de andere kant op. Ja, maar ik wil echt. Kijk nou wat je doet, man! Doe nou niet zo, niet zo grote bek, hè? Hé, snoepje. ja. Oké. Hé, maar ik moet ophangen. Ik moet er even naar mijn vader. Die is schijnbaar jarig. Ja, geen idee. Oud, in ieder geval. Ik wil gewoon nog even drinken, ja? Nee, zo je moet gaat ik niet. Doe normaal. Doe even normaal. Ik heb er geen trekken, zin in, oké? Doe even rustig. Pap! Ik heb straks een liedje zeggen met oma. Ik hou ook niet van dat Opa, ik heb nog een cadeautje voor u. Ja, ik wilde het eigenlijk net al geven, maar toen kwamen mam en Ralf. Ja. Oh, wacht, ik zal eerst even uw bril pakken, goed? Dankjewel, joh. Gefeliciteerd. Ja, hij is alleen gebroken, maar hij smaakt vast nog heel lekker. Heel lief van je. Heeft u het een beetje naar uw zin? Goed zo, jongen. U hoort me niet, hè? Ik vroeg, heeft u het naar uw zin? Ja. Doet uw gehoorapparaat het niet? Gehoorapparaat, doet hij het niet? Nou, eens kijken. Kijk. Beter? Ik ga even een biertje pakken. Wilt u er ook, hè? Graag. 2 keer per maand is er een clubavond. Op deze avond worden de producties van de clubleden bekeken en samen verbeterpunten doorgenomen. Een van deze leden is Irene. Irene is secretaris en actief lid van de vereniging. Wat maakt deze videoclub nou zo bijzonder, zo uitzonderlijk? Nou, ik vind het zelf heel erg gezellig. Een gezellige groep die wil leren, want dat vind ik wel belangrijk, dat ik iets kan opsteken daarvan. Ja, dat is prettig als je dat samen kunt doen. En langzaam groei je daar dan in. Je leert van je fouten. Doe ook mee met clubfilms, dus dan leer je een speelfilm maken in je uppie. Krijg je dat uiteraard niet klaar. Ja, want jullie doen als vereniging ook mee aan wedstrijden. We doen ook aan wedstrijden mee, ja. Limburgse filmdagen zijn jaarlijks. We hebben ook bij L1 op, noem het maar even, derde kerstdag,
uitzending van allerhande films van alle clubs uit Limburg bij Sinelova laat zien. En daar zijn ook een aantal films van onze club bij die dan vertoond worden. Een van de korte speelfilms die is gemaakt door alle clubleden heet Het loopt gesmeerd. Een komische film in de geest van de fantasiewereld van een kind. Dames en heren, we wensen jullie een aangename reis. We liepen een dagje mee op de set. Kijk mee naar enkele unieke beelden achter de schermen. Attentie. Pico 2018, scène 1, shot 1, take 2. Kijk maar naar uw werk. Waar zijn nu al? Zo, ja. Oké, je bent aan het werken. Attentie, actie. Peter, kom je naar beneden? Mama heeft wafeltjes voor jou gebakken. We hebben jullie 2 keer per maand een clubavond. Ja. Wat gebeurt op zo'n clubavond? Neem ons daar eens mee naartoe. Nou, er zijn een aantal keren zijn er dus avonden speciaal voor films van leden, gewone filmpjes aan te maken. Ja. Voor de rest worden er films besproken, die wat dus, en ook de echte filmmakers die komen dan met een toch wel redelijke professionele film. En dan gaan we erover praten, van wat vind je van het geluid, wat vind je van de beelduitsneden, enzovoorts enzovoorts. Dus jullie beoordelen elkaar als het ware onder een beetje. elkaar. Ja, En daar kun je dan in ieder geval heel veel van leren. Ja. Dat is toch wel een succes, vind ik, hè? Ja. Maar wat heel goed zit in de film is het ritme. Ja. Heb je op het ritme van de muziek gaan monteren? Rollen die werden opgetakeld, dat je niet zag waar dat toe leidt. Dat is waar. Ah, ja. Ik heb hem nu weer bekeken. Als ik hem zie, dan denk ik, oh, die zou heel anders gemaakt zijn. Maar dat is wel leuk. Ja, nou leuk. Oké, dan gaan we daarna kijken. De leden van Video Oom gaan de volgende film bekijken en beoordelen. En ondertussen gaan wij in deze film naar het einde toe werken. Ik wil u bedanken voor het kijken en zie u graag weer terug bij een nieuwe aflevering van Os Durp. Toen ik langs het tuinpad van mijn vader de wagenbomen nog zo stoom. Ik word een kind, wie kon zich weten dat dat vergoed voorbij zou gaan.